Cor, nog even een vraag aan jou. Donderdag staat die wedstrijd op het programma tegen Tbilisi. Alweer gaat het heel snel natuurlijk. Wat moet Feyenoord, naar aanleiding van die wedstrijd van gisteren, direct veranderen? Nou, ze moeten het zo zodanig spelen dat ze dus geen goals tegen krijgen. Dat is wel heel belangrijk, zeker in het Europees en toernooi. En in een thuiswedstrijd, als je met 0-0 heb je nog een goede kans in de uitwedstrijd. Maar als je al 1-0 verliest of 2-1 verliest of op wat voor manier dan ook, je krijgt goals tegen, dan wordt het steeds moeilijker. En zeker in zo'n land als Georgië. Bus parkeren dus? Ik zou de bus parkeren, ja.